mogelijk jullie drogen namelijk wel, maar jullie voeren het vocht niet af. Nee. Het vocht blijft waar het is. Ja. En je kunt er allemaal wat pamperen en je kunt er wel tissues intussen gaan doen. Ja. Maar het vocht blijft waar het is. En dat is namelijk nou het probleem ook. En dan duurt het ontzettend lang voordat het dan echt droog is. En dan ben je weer een paar dagen verder, maar het materiaal wordt dan wel bruin. Oh, ja. Heerlijk. Ja. Of je moet de hele dag met schone pampers gaan werken om droog te krijgen. Ja. Maar er is maar één goede manier. En dat is de manier zoals ik het hier heb. En ik hoor ook al van plantenpersen. Je ziet de plantenpersen met vleugelmoeren, met bouten. Ja. Nou, het lijkt wel of ze banden aan het verwisselen zijn. Hey. Dan wordt het aangenomen. Heel veel plezier aan beleefd. En dan wordt het voor zo gedraaid, net zolang dat je het eigenlijk bijna kapot geplet hebt. Want dat heb je dan ook. Ja. Want je plet het kapot. Ja. En met de moeren doe je net zolang dat ik nog maar even mijn slag. Is die plant is van plat, maar is geplet. Hij is niet plat, maar geplet. Ja. Nou, daarom moet je daar ook altijd shortbanden voor gebruiken. Oh. Kijk, shortbanden, zodra je weerstand voelt, dan stop je. Oh. En dat is net het goede moment. Een golfkarton. Een golfkarton. En waarom een golfkarton? Dat is luchtig. Kijk, als je nou weer gaat drogen, moet je kartonnetjes nemen met van die kanaaltjes erin. Ja. Tussen elke karton komt een krant met een plant. Kartonnetje. Plant met een krant. Zo bouw je dus een stapel op. Die bundelt het samen met shortbanden. En die zet het zo bovenop de verwarmingsbron. Oh, ja. Of de radiator. Ik heb al een kacheltje, ik heb een soort kist. Een kistje. Ja. Waar zo op die hoogte boven dat kacheltje zit. Kan nooit verbranden, er zit een thermostaat op. Van onder de gaten in die kist, dat je een circulatie op gang krijgt. En dan voer je de warme lucht af. De vochtige warme lucht gaat door de kanaaltjes. En je voert het vocht af.